Goedemorgen, kinderen in de wereld. Ik ben Samuel en gezegend Sabbat. Ik ga een verhaal vertellen dat niet zomaar een verhaal is, maar een Christian story. Dus een christianische verhaal. Christelijke verhaal, beter gezegd. Wist u? Ik noem dit verhaal slaven van de duivel zijn. Oei, dat klinkt eng. Maar het is niet eng hoor. Op een dag gingen Maria en Peter naar zijn opa en oma. En zijn opa en oma hadden een boerderij, een hele grote. En die zij hadden cavia's, konijnen, koeien en paarden en hazen zelfs. En cavia's. En ik zelf hou heel veel van boerderijen. Oh, omdat die cavia's zijn echt zo schattig. En die konijntjes, hè, die kan je echt zo oppakken. Maar op een dag kwamen jongens aan met een katapult en die schoten met de katapult op de dieren. En dat vond de opa dus niet leuk. En hij zei, geef die katapult maar aan mij. Maar hij vergat het om weg te gooien. Hij zei, ik ga even naar de schuur. En toen laat hij de katapult in de schuur. En toen gingen Peter en Maria, die gingen buiten spelen. Maar Peter die zei, ik wil even in de schuur kijken. En die keek. En toen zag hij de katapult. En hij zei, mijn mama zegt dat we niet met de katapult moeten spelen. Maar ik wil wel één keer toch. Eén keer doet die pijn. Dan doet het zo. La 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 la, de katapult. Maar dan opeens gaat die steen los en gaat hij naar de eend en oh, dat doet echt pijn. Hij ging op de vleugel van de eend en toen begon de eend te kwaken. Kwaak, kwaak, kwaak! En Peter zag dat en zei, waar is de... doosje met al de medicijnen. Waar is die? En hij zei, oh daar. En hij pakte die doosje op. Hij pakte de medicijn en de pleister. Hij deed de pleister om de vleugel heen. En de medicijn erop. En hij vertelde niks. Maar toen ze moesten eten. Toen ze klaar waren met eten. Zei de oma, die helpt me om de bord schoon te maken. Borden schoon te maken. En Maria zei, maar Peter wil het graag doen hoor. En Peter zei, oké. En hij deed het. Maar dan zei de oma, wie helpt me om de vloer schoon te maken? En Maria zei, Peter helpt zeker wel. Dat is een echt heel grappig verhaal. Dan zegt ze de hele tijd, Peter wil het graag doen. Maar, 's morgen zegt de oma weer, wie helpt me om de ramen schoon te maken? En Peter zei, ik doe het wel. En hij deed het. Ik bedoel, Maria zei, Peter doet het zeker wel. En Peter zei, ja, ik doe het. Maar hij was wel heel moe. Maar toen zei de opa, wie helpt me om de gras te maaien? En Maria zei, Peter wil het graag doen hoor, dat weet ik zeker. Peter houdt heel veel van gras maaien. Maar Peter begon te huilen en zei, sorry opa, sorry. En hij zei, ik heb de vleugeltje van de eend geblaseerd. En de opa zei, ik zag alles van de keukenraam. Ik zag alles. En hij zei, sorry. Weet je,
Wat we leren van dit verhaal? We leren van dit verhaal dat Jezus, als hij zegt, maakt niks uit, dan vergeet je het ook. Wat mooi, hè? Jongens en meisjes. Ik hoop dat jullie wel zeggen tegen jullie opa of oma of juffrouw, vader of moeder, wat jullie hadden gedaan. En als jij sorry zegt, dan moet je altijd weten dat Jezus altijd vergeet. Doei!